Met Masa werk ik aan je kracht en niet aan waar je last van hebt. Want als we ons richten op je klachten, dan geven we dat aandacht. En wat je aandacht geeft, wordt sterker. Dat geeft je energie en daar groeit het van. En dat willen we echt niet als het gaat om klachten. Dus richten we ons op waar jij je lekker bij voelt. Je krachten, je pluspunten, je energie. En gaandeweg, terwijl we die krachten aan het uitbouwen zijn, komen we dan dingen tegen die de boel tegenwerken. En die kunnen we dan overstemmen en meenemen, zodat ze weer voor je gaan werken en jij weer over die energie kan beschikken. Daarmee komen we dus ook dingen tegen waar je misschien nog niet van bewust was dat ze tegenwerkten. En zo brengen we je breder in je kracht dan als we ons alleen op je klachten zouden richten. En hoe doen we dat dan? Dat ga ik je nu uitleggen. Deze tafel is gemaakt van hout. En mij is vroeger geleerd dat alle materie is opgebouwd uit kleine deeltjes en dat de kleinste deeltjes waar de materie is opgebouwd moleculen zijn. Maar na mijn jeugd, en dat is al best wel een tijdje geleden, is de kwantumfysica ontstaan, de leer van de kleine deeltjes. En doordat de techniek het mogelijk maakte om verder te gaan inzoomen op de kleine deeltjes die moleculen zijn, kwam men erachter dat de moleculen ook weer opgebouwd zijn uit bouwsteentjes. Namelijk kleine deeltjes van licht en geluid. Fotonen en fononen. En die lichtdeeltjes die worden bij elkaar gehouden door een trilling geluid. En die geluidsdeeltjes die bestaan uit licht met massa. Dus het verschil tussen die licht- en geluidsdeeltjes is dat geluid massa heeft. En dus dat is licht met een trilling. Het enige verschil is die trilling tussen licht en geluid. En daarmee zijn die fononen, die geluidsdeeltjes, de bouwstenen van onze materiële wereld. Dat betekent dat alles trilt, alles een toon heeft, een frequentie, een vibratie. Ook wij, want ook ik ben deels van materie. Dat betekent dat ook ik een eigen toon heb. Net als dat ik een unieke vingerafdruk heb, heb ik ook een unieke toon. En mijn toon voegt dan iets unieks toe aan de harmonie die mensheid heet. En zo hebben we allemaal een unieke bijdrage. En het is belangrijk voor de hele mensheid dat die bijdrage zo zuiver mogelijk is. En liefst ook zo hoog mogelijk. Want als ik een hoge trilling heb en een hoge frequentie, dan maak ik ook de hele mensheid een beetje hoger in trilling en hoger in frequentie. Dus dat is voor ons allemaal ook de opdracht van het leven. Dat we zorgen dat we zo hoog mogelijk en zo goed mogelijk, zo mooi mogelijk klinken. Onze toon zo mooi mogelijk is. Maar als er nou wat mis is in mij, dan heb ik ergens last van. En dan daarmee geeft mijn lichaam aan dat er sprake is van een valse noot. En mijn lichaam wil dan die valse noot gaan omdraaien, zodat het weer in harmonie is met wie ik ben. En soms lukt dat. Soms wil het lichaam het afstoten, dan verdwijnt er iets. En soms lukt dat niet. En dan hebben we hulp nodig. En daarvoor kunnen we naar een healer. En die kan dan ons door middel van een nieuwe toon met een hogere frequentie ervoor zorgen dat zowel onze eigen toon als die valse noot worden meegenomen naar een nieuwe vibratie, een nieuwe frequentie, een nieuwe toon, die niet meer vals klinkt. Waardoor die valse noot geen valse noot meer is en nu kan samengaan in de harmonie die ik ben. Dan wordt die opgenomen en werkt die niet meer tegen, hoeft mijn lichaam er niks meer van te vinden, niet meer af te stoten, geen energie meer in te steken, geen aandacht meer aan te schenken. Want het is nu onderdeel van een geheel. En als geheel trill ik dan een klein beetje hoger. Want ik heb een nieuwe trilling erbij gekregen. Als een soort kapstok hangen we er dus een nieuwe toon in een hogere frequentie, een hogere trilling boven. Waar jouw toon kan aanhaken, maar ook de valse noten uit je systeem kunnen aanhaken. Zodat ze in een nieuwe toon een nieuwe harmonie kunnen vormen en weer samen kunnen gaan. En dat overleggen van een nieuwe frequentie, dat kan met heel verschillende manieren. Ik gebruik ook mijn stem, ik zing, maar ook
kristallen, want ook kristallen zijn opgebouwd uit dezelfde bouwstenen als wij. Net als dat alles is. En deze hebben een hele hoge toon. Dus door die tonen toe te voegen aan mijn lichaam, door ze bij me te dragen of vast te pakken of ermee te slapen of op het lichaam te plaatsen, zeker op bepaalde plaatsen, kan ik deze kristallen inzetten om een hogere toon aan mijn harmonie toe te voegen, waar uiteindelijk alle valse noten ook zich aan kunnen voegen. Want een hogere toon neemt altijd een lagere trilling mee omhoog. Maar ik doe dat natuurlijk ook met instrumenten. Het kan ook met geuren, het kan met kleuren, het kan met geluid, dus met zingen, maar ook met kruiden bijvoorbeeld. Planten hebben ook een eigen toon, dus ook wat je eet is belangrijk om die reden dat je iets eet wat een goede trilling heeft, zodat jouw toon omhoog genomen wordt. En het eten van McDonald's zal vast niet zo mooi klinken als dat je het van de biologische groenteboer koopt, om die reden. Dus daarom is goed voor jezelf zorgen, ben je verplicht, eigenlijk niet alleen aan jezelf, maar ook aan iedereen om je heen. Ik werk ook met klankschalen of met belletjes. Moet je eens horen hoeveel tonen in zo'n klankschaal zitten. Want omdat de manier waarop die geslagen is, brengt hij meerdere tonen dan alleen één klank voort. En dat betekent dat er heel veel verschillende hoogtes zijn waar je valse noten, maar ook je eigen toon aan zou kunnen aanhaken. Moet je horen. Hoor je hoe er een hele warme, lage klank in zit, maar hoe er ook een hele hoge toon bovenop zit. En dit maakt een klankschaal een heel goed instrument om alle vastzittende muziek in jouw harmonie, om die aan te haken en open te breken, zodat het kan worden opgenomen. Want hier zitten zoveel verschillende tonen in één zo'n trilling, dat ook de lage tonen, de minder ondersteunde klanken uit jouw wezen kunnen aanhaken en dan vanzelf in de klank al mee omhoog genomen worden. Dus dit is een heel mooi instrument waar ik heel graag mee werk, om mensen eventjes gewoon lekker te laten doorstromen. Nou zijn wij natuurlijk meer dan alleen materie. Want er is ook nog zoiets als een ziel en de geest en ego en bewustzijn en ki en prana en kundalini. En, genoeg om op te noemen waar eigenlijk ik wel een beetje van weet hoe het in elkaar steekt. Maar waar ik recentelijk echt mee aan de slag ben gegaan om dat nou echt eens goed te kunnen uitleggen. Dus ik wil jullie daar ook graag in meenemen. Want dan heb je een beetje een beeld van wat je bent en wie je bent. En hoe we kunnen werken met elkaar, maar ook jijzelf, aan je optimaal goed voelen. Want dat is belangrijk voor het leven op aarde. Als ik me goed voel en jij je goed voelt, dan kunnen we, als we onszelf verbeteren, dat hele goed voelen op aarde een beetje omhoog tillen. Nou, dat ga ik je dus uitleggen, maar niet allemaal in één keer, want dan zitten we hier over 3 uur nog. Dus ik heb dat opgeknipt in kleine video's. Deze ging alleen over de materie en de manier waarop ik werk om die materie te beïnvloeden. Ik en alle andere healers met mij. Maar bijvoorbeeld stel ik me nou nog de vraag, wat is dan het verschil tussen het hout van deze tafel en een boom? Met andere woorden, wat is levenskracht? En daar ga ik dan op een volgende video nog op in. Mocht je vragen hebben, stel ze dan gerust in de comments onder deze film. En anders zie ik je bij een volgende video. Tot dan. Dankjewel. Doei.